Het werd hoog tijd voor een beeld van de oprichter van de Universiteit Maastricht, Dr. Zheng Tans. Zo vond een speciaal hiervoor opgericht comité. Het beeld, in de praktijk een beeldengroep, kon na enkele jaren voorbereiding feestelijk worden onthuld. U hebt meneer Tans ook nog gekend, hè? Ja, zeker. Tans hebben we nog gekend. En het idee voor dit monument is gekomen van Harry Gullikers. En die heeft gezegd, het zou eigenlijk de verdiensten ook wat Tans heeft gehad voor stad, regio, land en Europa, dat zouden we moeten symboliseren in een monument. Iets monumentaals. En daartoe hebben we met een paar mensen het initiatief genomen en gezegd, nou, dan moeten we dat zeg maar proberen te verwezenlijken. En dat doen we niet op korte termijn, maar moeten we de tijd voor nemen. Want een goed idee, dat moet je even laten inzinken. En dan komt het ook naar boven. Ja. En dat monument staat hier nu. En het is echt een verrijking voor de stad, vind ik. Maar u had natuurlijk in deze vorm dat nog niet meteen in gedachten, want dat is het idee van de kunstenaar. De kunstenaar K.J. Spronke, die heeft inderdaad, we hebben een paar keer met hem gesproken en gezegd waar zeg maar rekening mee gehouden moest worden. En het moest uiteindelijk een sculptuur worden wat ook geïncorporeerd is in de stad zelf. Dus niet alleen voor de universiteit, maar het moet echt voor de stad zijn. Maar wat ook tevens die verwijzing naar die belangrijke betekenis van de universiteit voor de stad weergeeft. En dat heeft hij, mag ik in één woord zeggen, op een meesterlijke wijze heeft hij dat gedaan. En u hebt meneer Tans nog meegemaakt. Ja. Wat was het eigenlijk voor mens, voor type? Een doorzetter. Een doorzetter, zeg maar, die precies de koers wist te bepalen. En wat is het nou knappe van mensen die een koers hebben, dat ze zich daaraan vasthouden. En dat ze zich niet laten afleiden, maar zeggen dat is de koers, dat is het doel en daar gaan we op af. Ja, anders hadden we hier waarschijnlijk niet gestaan bij een universiteit. Absoluut niet. Nee. Wat vindt u nu van het eindresultaat? Ik vind het ontroerend mooi. We hadden het zien groeien. En op een gegeven moment kwam ik hier aanlopen en op een stille ochtend en ik zag het monument en dat was gewoon een emotioneel moment. Ik vind het prachtig geworden. Iets heel anders dan wij ons in het begin hadden kunnen voorstellen. Je denkt toch gewoon weer een statisch beeld in Maastricht op een sokkel. En dat dit het geworden is, daar zijn wij in ieder geval als comité ontzettend gelukkig mee. Ja, ik dacht, daar komt een beeld van de oprichter van de universiteit. Maar ja, het is niet alleen een beeld van hem, het is een totaal project met banken en alles. Dat klopt. Ja. Was dat vanaf het begin de bedoeling ook? Ik kreeg het eerste telefoontje, ik geloof van meneer Beijer, Gert Beijer. En hij vroeg mij of ik een eerbiedwaardig portret kon maken van Tans. Dus dat was de eerste vraag. Nou ja, op een gegeven moment werd duidelijk dat ik het monument mocht maken. En toen ben ik eigenlijk een beetje zelf met het idee gekomen, hoe ga je dat doen? Ja, en iedereen kent wel portretten in overheidsgebouwen. En toen dacht ik, ik wil er iets levendigs van maken. Ja. En dat kwam ook door de plek waar uiteindelijk voor gekozen is. Die plek, dat was dus hier, want er waren meerdere plekken mogelijk. En ik zag die enorme traffic van studenten. Toen dacht ik, god, dat zou leuk zijn om daar zo'n ontmoetingsplek van te maken. En je weet, ik verzamel ook veel stenen en veel andere dingen. Dus ik zag zo'n film voor me, die stenen, andere dingen en Tans zat tussenin. Zo'n beetje als Columbus op een schip. Dat was een beetje het idee wat toen ontstond. En nou, de comité Tans, we waren snel gelijk gestemd. Okay. Dus en toen dan kwam er nog een heel lang traject achteraan voordat het hier staat. Maar dat is ook wel een werk zo te zien, of niet? Ja, dat klopt. Ja. Ik heb het onderschat. Dat is altijd zo met dit soort dingen. Op alle gebieden eigenlijk, want je hebt natuurlijk 1001 er zijn heel veel mogelijkheden en variaties. En uiteindelijk is de tijd, de deadline, die forceert je gewoon tot concentratie. En dan lukt het. Ja. En je bent begonnen met het beeld van hem en toen de rest erbij? Of hoe werkt dat dan? Ja, ik ben begonnen met het beeld van hem. Dat was ook moeilijk, want ik kon alleen met foto's werken.
En ik had wel wat gegoogeld en toen kreeg ik een hele mooie film van de VPRO, oude film van Tans, van zijn zoon Paul. En die heb ik goed kunnen gebruiken. Daar zag ik hem levend, daar hoorde ik zijn stem. Want als je een portret van iemand maakt, dan moet hij ook vertrouwd naar je worden. Ja. En anders dan heb je de hele tijd het gevoel dat je met een vreemde... Dus ik heb hem nooit in levende lijven gezien. Nee. En toch voel ik heb zoveel naar die foto's zitten kijken nadat ik hem gekend heb. Dat is natuurlijk niet zo, maar de visualiteit, als je lang ergens naar kijkt, geeft een enorme binding.